Yes Electrical is een elektrotechnische groothandel die wordt gedefinieerd door de drie S'en: service, solutions en supplies. De klant staat centraal en zij streven naar duurzame zakenrelaties en zij zijn de beste in service oplossingen voor de elektromonteur. Ik heb vandaag een afspraak met directeur Dennis Mulder en hij neemt ons mee in de wereld van elektrotechniek. Hey Dennis. Hi Laura, wat leuk dat je er bent. Dankjewel, goed om hier te zijn. Elektrotechniek, waar moeten we dan aan denken? Bij elektrotechniek moet je denken aan de complete installatie van de stroomvoorziening en de datavoorziening in Nederland. En heb je ook voorbeelden van specifieke gebieden binnen elektrotechniek? Ja, dan kan je denken aan warmtepompen, zonnepanelen, groepenkast, maar we leveren ook gewoon een kroonsteentje. Zal ik je anders wat laten zien? Ja, leuk. Ja, loop maar even mee. Dank je. We staan nu in de vestiging, maar wat gebeurt hier allemaal? Ja, hier kunnen de klanten hun dagelijkse spullen halen voor de projecten en de webshoporders ophalen. En als een elektromonteur nou niet precies weet wat hij nodig heeft? Ja, daar begint het pas. Dan kan hij bellen, langskomen, e-mailen voor een advies op maat. Hey Jeffrey, goedemorgen. Hoe gaat het met je? Goed. Wat kan ik vandaag voor je doen? Een offerte? Ja. Voor LED-panelen. Ja? Welke maat zoek je? Weet je ook de aantal stuks? Dat weet je niet. Je hebt wel de afmeting van de ruimte, want dan kan ik ook een lichtberekening laten maken voor je. Is dat goed? Ja, zet hem maar op de mail. Dan zie ik het verschijnen en dan zorg ik wel voor een mooie offerte. Dankjewel man. Fijne dag. Tot ziens. Kun je ook iets vertellen over de innovaties en trend op dit gebied? Innovatie en trend in de markt is een EMS-systeem. Dat is een Energy Management System. En hoe werkt dat? Dat is een systeem waarbij de stroomvoorziening in een woning heel efficiënt gebruik van wordt gemaakt. En word jij van meer innovaties enthousiast? Er is er zeker één die ik je graag zou willen laten zien. Oké, ik loop met je mee. Ja. Wij zijn ook benieuwd. Dennis heeft zojuist al kort enkele aspecten van elektrotechniek genoemd, zoals beveiliging en verlichting. We willen wat dieper ingaan op deze onderwerpen. Daarom gaan we eerst nog even in gesprek met Jan en Ernst-Jan. Op het gebied van elektrotechniek kun je denken aan brandbeveiliging, camerabeveiliging, toegangscontrole en inbraaksystemen. Je ziet dat bedrijven en particulieren steeds meer camerasystemen aanschaffen. Daar komt helaas dat de wereld natuurlijk om ons heen verandert. Mensen willen zich veiliger voelen. Je ziet ook dat camerasystemen steeds breder ingezet worden in preventie van winkeldiefstal en een stukje healthcare voor ouderen. Daarnaast zijn camerasystemen veel toegankelijker geworden en betaalbaarder. Bedankt voor deze informatie, Jan. Wanneer een elektromonteur een opdracht heeft ontvangen, bijvoorbeeld voor de installatie van een camerasysteem, kan hij dus bij de elektrische groothandel terecht voor de benodigde materialen. Bovendien hebben we gehoord dat ze daar ook extra ondersteuning kunnen krijgen. We hebben Ernst-Jan gevraagd om ons meer te vertellen over hoe dit precies werkt in het geval van verlichtingssystemen. We krijgen uiteraard diverse vragen, maar een vraag die veel voorbij komt is dat ze hulp nodig hebben bij renovatieverlichting. Dus dan gaat oude techniek eruit, bijvoorbeeld TL-verlichting, gasontlading of halogeen. En dan gaan we uitwisselen voor energiezuinige LED-verlichting. Voor dit soort projecten maken we bijvoorbeeld een lichtplan. Dan hebben we te maken met verschillende ruimtes, bijvoorbeeld winkels, magazijnen en fabriekshallen. En voor elke ruimte moeten wij ons houden aan een bepaalde norm. Bijvoorbeeld bij een kantoor moet je rekening houden met de lichtkleur, lichtopbrengst en of de armaturen beeldschermend vriendelijk zijn. Je kan extra besparen door het toepassen van sensoren of door middel van een daglichtregeling. Dus als de zon buiten schijnt, dimt je licht in je kantoor naar een bepaald niveau. Straks gaan we ook nog even langs bij de EV en energieafdeling. Maar we gaan nu eerst terug naar Laura en Dennis, want die zijn inmiddels aangekomen op hun bestemming. Dennis, waar heb je me mee naartoe genomen? Ik heb je meegenomen naar de Smart Storage Solutions container.
En wat is dat dan precies? Dat is een container waarmee je op een efficiënte manier voorraad kan beheren op projecten voor klanten. En met wat voor technologie wordt dat gedaan? Dat wordt gedaan met RFID-technologie. En dat staat voor Radio Frequency Identification. En hoe werkt dat dan? Nou, dat werkt zo dat de klant komt binnen, die meldt zich aan via een QR-code. In de container liggen alle goederen getagd met een RFID-code. De klant verzamelt zijn producten, komt terug bij de uitgang, wordt nogmaals gescand, zodat je weet welke producten hij meeneemt. En vervolgens krijgt hij de rekening en het factuur. En 's avonds wordt alles weer nageleverd, zodat de volgende dag alle voorraden weer op peil zijn. Oké, dat klinkt ontzettend handig. Maar wat kan er worden opgeslagen in zo'n container? Ja, eigenlijk kan je in deze container alles opslaan, zolang het maar een RFID-code heeft. Maar wat een innovatie dit, zeg. Ja, zeker. Zullen we anders wat gaan drinken en het verder bespreken? Ja, laten we lekker naar binnen gaan. Oké. In de tussentijd gaan wij, zoals beloofd, naar de EV en energieafdeling om meer te weten te komen over de nieuwste duurzame ontwikkelingen op dit gebied. E-mobility is de sleutel tot duurzaam en fossielvrije transport. En dat is de toekomst. Elektrische auto's zijn beter en schoner voor het klimaat dan fossiele voertuigen. Daarnaast hebben elektrische auto's ook geen gasuitstoten ten opzichte van een benzine- of een dieselbrandstof. En de opwarming van de aarde wordt beperkt. De andere aspecten die onder EV & Energy vallen zijn de PV-afdeling, oftewel de zonnepanelen, de warmtepompen en de thuisbatterijen. De combinatie van deze drie aspecten zorgen voor een totale verduurzaming. Wat een heel belangrijk punt is al vandaag een stukje het EMS, het energiemanagement systeem. Men wil vandaag bewust zijn van zijn eigen verbruik. En we weten allemaal dat we heel druk zijn met ons werk en niet de tijd hebben om iedere keer te kijken wat verbruikt nou onze apparaten, wanneer kan ik nou wel de wasmachine aanzetten, wanneer niet. En als we daarop inspelen met de juiste producten en software wat erbij komt, dan kan de klant ontzorgd worden en kan gewoon weer zijn werk doen zonder daarom te kijken wat er allemaal is aan huis gebeurd. Dan praat men echt over totaal verduurzaming en het maximale uithalen. Nederland is een koploper als het gaat om het EV gebeuren en zeker de technologie van vandaag. En het mooie daarvan is dat Nederland ook zodanig sterk is in de technologie dat eigenlijk ook makkelijk gebruikt kunnen worden door onze buurlanden. Door de snelle ontwikkeling is er veel vraag naar kennis bij zowel installateur als bij de eindgebruiker. Heeft de klant geen kennis daarin, dan gaan we gelijk de andere weg inslaan met de klant en dat is namelijk een stukje kennis overdragen. Nou Dennis, ik heb een hele interessante dag gehad vandaag. Nou, dat is mooi. En wat vond je dan het meest interessant van vandaag? Nou, wat je vertelde over innovaties en trends op dit gebied, de RFID-technologie en de container beneden natuurlijk. Ja, dat draagt natuurlijk allemaal bij aan duurzaamheid. Ja, dat is zo. En als mensen nou meer informatie willen over YES? Nou, dan kunnen ze naar onze website. Dat is www.yes.nl met drie S'en. Dankjewel. Doen wij ons kopje koffie nog opdrinken? Is goed.